Ja, als een van die Hazes lookalikes moet het jou toch veel deugd doen dat er bloed, zweet en tranen op televisie is. Ja, ik ben daar heel blij mee, want het bloed, zweet en tranen is iets wat me enorm aanspreekt. Alleen ik heb er niet aan meegedaan, want ze zochten geen lookalikes. Dus ja, helaas. Maar ik had mijn grote vriend Leslie Williams ook gezien bij Bloed, Zweet en Tranen. Die had zelfs de baard eraf gehaald, de haar laten veranderen. En hij kreeg in 1 kruis. Ik denk, nou, ik ben blij dat ik me niet op heb gegeven. Maar ja, het is toch de familie eigenlijk een beetje die daar een beetje op tegen is, lookalikes. En dat begrijp ik best. Maar ik mag graag zijn nummers zingen van anderen en dat blijf ik ook zeker doen. Ja, Henry Hazes is al heel lang geleden. Zo is het ooit een keer begonnen uit de Gein. En het is nou Henry van Velzen al de hele tijd. Ik heb 2 albums gemaakt waar ook wel een paar nummers van André op staan. Maakt me niets meer uit. Net een duet met Jacques Herp gedaan. Is eigenlijk ook een nummer die André heeft gezongen, maar Jacques Herp heeft geschreven. Dus ja, ik bedoel, dat zijn nummers die ik mooi vind. Daar hou ik van. En dat zijn nummers die ik graag zing. En dat ga ik hier vanmiddag ook weer doen. Ik vind het ultieme Hazes-nummer vind ik een vriend. En dan niet de vriend, maar die titel heet ook Een Vriend. En Junior heeft dat een keer op single gezet. Dat vind ik het mooiste nummer van hem. Maar ja, eigenlijk heeft hij zoveel nummers. Ik vind eigenlijk een heleboel nummers mooi. Maar dat is een nummer die pakt me. Daar krijg ik kippenvel van.